Ik ben hier toegekomen. Ik ben vrij goed ontvangen geweest, omdat ik ook al een paar jongens kende. En ja, oké. Het is plezant, het is een goede sfeer in de groep, dus kan niet beter. Hier in Kortrijk, zeker omdat we nu veel winnen de laatste tijd, is de sfeer gewoon super. We lachen veel op training. Wanneer we moeten serieus trainen, trainen we serieus. Dus ja, ik kan er enkel maar positief over zijn. Ja, ik denk dat de trainer een heel groot aandeel heeft in alles wat wij doen. Ik bedoel, de trainingen zijn heel plezant. Zeker in het begin van de week. Op het einde van de week wordt het wat serieuzer, wat ook normaal is. En die voelt perfect aan wat wij willen en wat die wil. Ja, toen ik hier altijd kwam spelen als bezoekende ploeg, vond ik de sfeer achter de spionkop altijd al geweldig. Maar ik ben ook veel gewoon met Mechelen natuurlijk. Maar toch heb ik mijn ogen even te kijk gezet toen we hier tegen Zulte Waregem gespeeld hebben. Toen was de sfeer echt fantastisch. Ik heb toch even geslikt ervan. Ja, zeg maar zeker dat het een speciale wedstrijd is. Ik krijg al veel berichten van mensen op Facebook en dit en dat. En ik heb er toch 4 à 5 jaar gespeeld. Dus ik heb er veel respect afgedwongen van supporters, van spelers, van bestuur. Dus kijk er zeker naar uit. Ja, het is ook een zeer familiale ploeg. En ja, met zo'n supporters achter zich is het een zeer mooie ploeg en ook een mooi verleden. Dus. De mentaliteit, oké, het is natuurlijk de Antwerpse mentaliteit. Hier is meer de West-Vlaamse mentaliteit, dat er wat losser aan toe gaat. Maar op zich heb ik me daar echt geamuseerd ook. Dus,